Wij zijn Team Fox Race Nederland. Ik ben Koen Sipma, 22 jaar. Ik ben Thijs van Akker, 21 jaar. En wij gaan samen The Walking Best van de Roofmeester, de nieuwste serie, vissen. We gaan gewoon ons best doen, goed voorvissen en een volle kaart proberen te halen. En niet onbelangrijk, we gaan er gewoon een enorme leuke tijd van maken. We vissen heel veel samen en we zijn daarin gewoon heel erg goed op elkaar afgestemd. Hetgeen wat hij iets beter kan, heb ik aan de andere kant weer mijn eigen kwaliteiten. Dus daarin vullen we elkaar gewoon heel mooi aan. En gaan we er gewoon een hele leuke tijd van maken en kijken of we als beste bovenaan kunnen eindigen. Daar vis je van. Sterk punt van Koen. Koen heeft heel veel doorzettingsvermogen. Als we weten dat er op een stekje vis ligt, dan probeert hij gewoon van alles. En dan gaat hij toch experimenteren totdat hij iets vindt waar hij aanbeet op krijgt en vis vangt. Ja, en daarin vullen we elkaar ook gewoon heel erg aan. Ik ben meer van het echt een stek compleet uitvissen en daarin gewoon heel efficiënt één stek afgaan. Maar Thijs heel erg van het stek hoppen is in die zin om gewoon te kijken, snel, effectief, zit hier vis? Nee, oké, door, bam. En daarin vullen we onze kwaliteiten en onze valkuilen elkaar gewoon heel goed aan. Meest bang. En ik weet dat Toon echt heel veel vanaf de kant vist en ook wel goede resultaten haalt soms. Dus zeker. Ik denk dat het toch wel Team West in wordt dan. Ja. Kijk, en ieder team heeft gewoon zijn eigen kwaliteiten. Ik denk dat we dat voorop moeten stellen. Er zit geen slecht team tussen. Wel denken, ben ik het echt compleet met Thijs eens dat we vooral voor Team Westin het meeste te vrezen hebben. Ik denk dat die ook gewoon net als wij goed op elkaar ingespeeld zijn en daarin gewoon elkaar goed aanvullen. Doel is bovenaan, dat is het altijd. Ik wil wel top 2 in ieder geval. 4 teams, boven de helft. Ja, dat is wel de eerste of tweede plek.